Ja, dat is toen de overgangsregeling. Dat wordt toen 39 jaar. En dat betekent? Je mag 3 maanden in betonerier. Oh. Voor de belasting is dat. Voor je reist 24 jaar, dan moet dat 40 jaar zijn, altijd. Klopt. Ja. En dan moet ik hem nog 1 keer 3 maanden stopzetten. En dan kan ik gewoon, dan als 40 jaar is, kan ik gewoon betonerier. En is nog tip-top? Kom maar kijken. We zijn er hier nu. Wat bleef? We zijn er nu, kom maar kijken. Ah, maar we gaan ze de deur niet openmaken hoor. Hier, de kunt je beter zijn. Ja, het is duister, dat is niet. En de fruit nee, het is niet jong. Oh, beetje. Nou, een goede indicatie is altijd de linkerkant van de bestuurdersstoel, hè? Als ze instaps en uitstaps en zo, maar dat ziet er weer niet uit. Ja, dat is nog allemaal groot. En wie lang heb je hem al? Van maart pas. Hij had 3 keer te koop gestaan. Sinds geen heb? Ja, hij verkoopt dat ook weer. Hè. Oh, zo. Probeer het schotten te houden of zo. En dan nog gedaan, die is er ook nog te bier. En dan brengt wel niks meer. Dat brengt wel gehad, maar ik kom dan niet meer gauw. Het is van een verluw wat ik kreeg. Dan waar ik dat de weg, dan doe ik een paar tientjes thuis het goed. Ja. Ja, dat tientje is er één liggen. Maar kan ik dat tientje de belasting voor betalen, snap je? Kijk. Ik betaal nu 124 euro in het jaar. Belasting voor dat ding. Dan moet ik hem wel 3 maanden stopzetten. Zo zit het. Dat is die overgangsregeling. Ja. Hé, wat doet je nog verder, Zoe? Niks. Niks? Toon gaat wandelen. Oh. Ik ga vervelen, ik ga met de auto bezig, gaan poetsen. En wie zijn zus, ik ben juist bezig, want daar zit schat nog aan de praat. Nou, ziet er toch netjes uit? Ja, maar Dat is zeker ook te koop. Ja, hier is alles te koop. Hier is alles te koop. Die vriendin ook. Dat kom je niet. Zeg je tegen de Nee. Geen dingen zeggen wat je misschien spiet van krijgt. Nee, want het is toch wel flauwekul wat ik allemaal, meestal wat ik zeg. Oh ja? Ja. Maar ik zal er even in de ropen, dat wordt meer in zich. Ah. Ja, maar dat is altijd zo. Twee weten altijd meer als één. Ja, richtig. Dat is een kameraad. Ik woon hier zeg en ik woon er op kant 60. Zin ik. Dat is geen, hè? Nee? Wat verdomme. En waarom moeten we dit erbij hebben? Het kalt gaat beter gezegd. Ik weet nog niet zoveel te vertellen of de moest me gaat vragen stellen. Dan kan je toch antwoord geven. Ik wou net, ja, kijk, daar ben ik voor. Daar ben ik eigenlijk voor. Oh, wacht, kijk. Oh, wacht, ik heb hem gehad. Hoi. Hier, er is nog een weg. Ik zie de man, dat kent de wit met meer van mij. Ja. Dat kan beter kallen dan zeg. Hoi. Hoi. Wat is er aan? Ja, dat valt dan weer tegen, vind ik. Dat is dat programma wat op de televisie komt. Van een weg. Ken ik helemaal niet. Och, de lieve god, de best nog eens geluid. Wat een afgang. Ja, dit is een afgang, ja. Ja. Ik denk alles weer, maar kent ze dat niet? Ik ken het niet. Nee. Nee, ja, nou, hallo. Hoi. Die alleen is dat helemaal erop. Oh nee, ken ik niet. Ik kijk geen tv eigenlijk. Alleen maar voetballen Ajax. Voor de rest Oké. ben ik niet op tv te vingen. Dus. Nou ja, misschien moest ze dan nou een keer gaan kijken. Vrijns is het. Vrijns is het, ja. Is dat geen familie van Wim Vrijns toevallig? Nee, ken Nee. ik niet. Nee. Kent ze niet? Ken ik gewoon niet. Oké. Nee. Nou ja, dat is wel blij maken met een doeie mus, hè? Ja, maar Je je zegt weet van het, Neuvelbuurman. daar woont te kort voor dat er wel wat te weten, hè. Oh, Als ze nu ook 60 jaar wonen, dan wist ik een beetje. Ja. maar hij loopt naar echt toe en hij belt aan alsof hij bij jou kind aan huis is. Nee, dat niet meer de witte beter te vertellen. Dus kijk, daar is ook een beetje meer opgeleid, spreek. Ja, ziet je opgeleid?
Ik ben wel opgeleid. Oké. Ik sta voor de klas. Ik ben leerkracht. Op de basisschool, Op een basisschool, ja. welke groep? Groep 8. De oudste, hè? Sittard, ja. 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 Dus dan 11, 12 jaar. Ja. En wat zeggen ze tegen ook, meester? Mike. Meester Mike? Mr. Mike. Meester Mike. Ja. Oké. En dat is... En dat bevalt prima. Maar had je nou ook extra lang vakantie dan? Dat ken je wel, weer niet. We moesten gewoon werken. Ja, wat duist er dan als er geen kinderling? Zoveel. Wat doen we dan als kinderen niet zijn? Documenten, dossiers bijwerken. Documenten bijwerken. Zorgen dat alles na de vakantie dadelijk weer op niveau aan de slag kent. Eigenlijk ja, van alles. Echt heel veel. Echt heel veel. Oké, dus de Gesprekken mensen... veel bereiden, dossiers veel bereiden. Hoe lang sta je al voor de klas? Dit is mijn 5e jaar. Dat is nog redelijk pril. En ik denk dat ik nog heel graag jaartjes te gaan, zeg maar. Daar ben ik wel blij met. Oh, dus de best wel happy met die werk. Absoluut, absoluut. Zou het voor geen goud willen ruilen? Er niks nemen. En vertel eens waarom, in het kort. Wat is de truc is van de kinder? Dat is zo mooi. En die blije gezichtjes als ze dich verzien. Dat soort dingen, dat is gewoon chic om te zien. En om kinderen in ieder geval blij en enthousiast te maken en ze het met te geven. Dat is het mooiste. Ja, en sterker nog, groep 8, die best dan eigenlijk een soort van, moet ik dat zeggen, die maakt ze ook een beetje kloor voor de sprong in het diepe, hè? Ja, dat doen we met z'n allen. Ik bedoel, dat begint eigenlijk al in de kleinere groepen. Alleen dadelijk is natuurlijk, ze komen in een heel andere omgeving terecht. Ja. En dan was ze wel een beetje veel bereiden. Ik weet nog van mezelf dat ik dat een enorme overgang vond toen. Ja, dat vond ik ook wel. Maar wel een hele leuke overgang. En weer een hele nieuwe fase in die schoolcarrière, in die leven. En dat is niet te missen, denk ik. Wat was ze zelf een vlijtige leerling? Moet dit op tv? Nee. Laat gewoon aan de kindjes zien dat ze zich ook een mens best maakt. Oh ja, maar dat heb ik. Dus dat heb ik ze al lang gedeeld, hè. Dat weten ze. Oh, ja? Ik vond niet zo'n school, ik vond dat niet zo leuk. Nee, ga je er nooit zo'n lol in. Dat moet leren. En ook niet altijd hele leuke leerkrachten gehad. Dat was voor mij wel een drive om leerkracht te werden. Dat ze in ieder geval met plezier naar school gingen. Ja. Hoe wordt er geschoold hier? Wat toen al zo? De werd al genomen. Nee, ik ging niet zo dik. Nee? Nee, dan waren we te weer. Oké. En wat deed je dan in de tijd dat je eigenlijk in de klas moest Je zitten? wilde ik de bush, hè. We waren de speeltuin van ons. Oké. Zie je veel rechts, dan zat ze in de bush en dan woonde ik papa en de mam neer. Die kwamen die toch niet aan de bush of in de boom. En Als ze op de boom kwamen, alleen als ik honger kreeg. Oké. En als ze dan kwamen en papa en mam had je een telefoon gehad van school? Nee, er was geen telefoon. Ik geloof, ik was 16 jaar, kreeg ik weer telefoon. Dus, maar wie we telefoon kregen, ja, toen ging ik van de school weer af. En wie we telefoon kregen, ja, dan was het kwaad al geschiet natuurlijk. Maar dat is dan toen met 13 jaar, ik had dat telefoon, de papa en de mama, dat niet gelukt, dat weet ik zeker. Heeft zich zo wat ook wel eens in de klas? Dat ze denkt van, dit moet ik een beetje extra in de gaten houden? Oh ja, die zijn er ook wel. Ja, maar dat maakt het ook wel weer leuk. En ook dat ze die kinderen juist net dat extra stukje kunnen helpen en dat kunnen metgeven. Dat maakt het wel heel bijzonder. Want het is niet alleen maar lesgeven inderdaad, het is ook een stukje opvoeding en wat ze zeg maar allemaal met proberen te geven. Dus En ik heb meer bekeken. Wanneer komt zich erachter, meester Mike, dat ze voor de klashoes kon staan? Nou, ik zei dat eigenlijk al vanaf groep 3. Nee! En toen ik op de middelbare zo, dus daar nog heel even een periode bijgekomen dat ik misschien wat anders wilde gaan doen. Toen was ik een beetje recalcitrant en overal tegenaan. En toen heb ik gezegd van, vond ik het leger allemaal wel heel interessant en heel chic. Maar ja, dat is het uiteindelijk wel niet geworden. Toen ben ik toch gewoon lekker mijn hart gaan volgen en voor de klas gaan staan. En dat bevult nogmaals enorm goed. Daar kunt je ook niks meer voorstellen, zeker, hè? Jawel. Ja? Jawel. Dus. Nee, maar goed, ik vind het prachtig wie hun dat doen. Ik zou geen schoolmeester kunnen zijn.
De rest van die kinderen zaten ook in de bus. Dat kan ik wel vertellen, want dat ken ik niet. Dat word ik gek van die kinderen. Nee, maar ik vind dat mooi om te zien en te huren. Dat er van die gedreven jonge leerkrachten zien die dat met heel veel plezier en passie doen. Want dat stroost ze ook af op de kinderen. Ja, ik ben af en toe zelf nog een groot kleinkind voor de klas. Dat maakt natuurlijk ook wel grappig. Hè? Oh, dus er wordt regelmatig gek gedaan bij... ja, zeker. Maar dat is omdat ik zelf niet heel goed kan stilzitten. Dus ik sta zelf ook springend en stuiterend voor de klas. Af en toe. En dat maakt het voor de kinderen natuurlijk ook gewoon echt anders en gaat leuker. Ja. Dus. Mooi man.